Goedendag, dames en heren. Ik ben er weer. Het spijt me dat het misschien een tijdje heeft geduurd, maar misschien heeft u het al gehoord of weet u het al, maar er zijn nieuwe maatregelen. Of beter gezegd, de maatregelen zijn aangescherpt. Waarom is dat? U heeft het natuurlijk kunnen zien. In de afgelopen tijd hebben we geprobeerd, hebben kenbaar gemaakt dat we, gezien het feit dat COVID niet weggaat, en dat we toch wel willen proberen richting normalisering, met elkaar kijken hoe we om kunnen gaan met het bestaan van COVID in de maatschappij. En we hebben ook laten zien dat we denken dat als je een transmissie binnen bepaalde perken kunt houden, mits je ervoor kunt zorgen dat juist de kwetsbare groepen beschermd worden, dat je nog een heleboel wel kunt toelaten, mits dat kan wat betreft de capaciteit in je zorg. Nou, wat is er nou de laatste tijd gebeurd? Zodra we dat aan hebben gekondigd, pal nadat met één uurtje veranderd is, of 2 uurtjes veranderd zijn, de maatregel voor de zogeheten avondklok, kort daarna zien wij een toename van nieuwe casussen per dag op Curaçao. En we hebben het even proberen te kijken of dat nou een enkelvoudige toename is of wat dat gebeurt. Maar dat is niet zo, hetgeen ook verwacht was. Eenmaal dat je ziet dat een heleboel mensen besmet zijn, elk een van die individuen, die leidt op zich ook tot mogelijk verdere besmetting. Dus die trend die gaat omhoog en als wij geen maatregelen nemen, zal die verder exponentieel gaan groeien. Dat is 1. 2, wat is de besmettingsbron? Wat is de besmettingssetting, beter gezegd, voor deze nieuwe maatregelen? En we zien toch wel in een aantal grote bedrijven, met name ook in het ziekenhuis zelf, waarbij de indruk bestaat dat de mensen, de werknemers die daar zijn in het ziekenhuis of ook in de bedrijven, natuurlijk wel de maatregelen nauw nemen wanneer het gaat over het handelen met hun cliënten, met patiënten in het ziekenhuis, etc. Maar dat juist in het onderling contact, dat daar het misschien af en toe wat schort en dat dat misschien de bron is van besmetting. Bedenk wel, die besmetting komt van buiten en die wordt naar binnen gebracht en dan kan het spreiden in groepen die dat verder wel nauw op elkaar werken, met elkaar zitten de hele tijd, met elkaar eten, kletsen, pauzes, dat soort dingen. Wij zien dus toenames dagelijks van het aantal nieuwe gevallen. En met name in die zorgsector, dat baart ons zorgen. Want dat betekent dat de capaciteit voor de zorg niet is wat wij zomaar van uitgaan, maar doordat er personeel in die zorg nu ook geraakt is en daardoor niet kan werken, geeft de directie van het ziekenhuis aan dat de beddencapaciteit in het ziekenhuis op dit moment met 25% gedaald is. En dan moeten wij eerder maatregelen treffen, willen we niet boven die capaciteit die nu aanwezig is overstijgen en dat leidt tot problemen. Dat is niet alleen voor COVID-gerelateerde dingen, maar ook voor non-COVID-gerelateerde dingen. Daar bedoel ik mee, zolang gewone bewegingen buiten doorgaan, zal je ook de acute non-COVID-zorg blijven toestromen naar het ziekenhuis. Dus je moet het een en ander doen om die toestroom te beperken, als mede ook COVID-gerelateerde dingen te beperken. Zie vandaar de noodzaak om die maatregelen aan te scherpen. Wat zijn die dan? De avondklok wordt weer teruggedraaid, wordt weer en nu scherper dan daarvoor. Dat gaat in per, nou weet ik het niet meer, ik denk 9 uur. Per 9 uur. Dat betekent dat bedrijven ook moeten sluiten om 8 uur. Er zijn ook maatregelen genomen. Dat zijn eigenlijk in de lijn van wat wij al eerder zeiden. We hebben altijd al geroepen. Als je buiten loopt, een afstand kunt houden, etc. Een grote groep kunt vermijden, hoeft er niet per se een mondmasker op. Maar omdat wij juist die toename zien in bedrijven, zeggen wij nu, en dat zeiden we eerder ook, als je naar plekken gaat waar je geen afstand kunt houden, waar een boel mensen bij elkaar zijn, is het misschien wel aanbevelenswaardig om dat te doen. Nu is het een verplichting geworden in een aantal lokaliteiten, en zeker publieke toegankelijke dingen, om toch wel een mondmasker op te hebben. Hoe zit het nou met scholen? Scholen specifiek, daar zeggen we van, de leerlingen op school, die hoeven geen mondmasker op te hebben. Waarom is dat? Omdat we weten dat kinderen nauwelijks bijdragen tot de verspreiding. Dat blijkt ook uit de cijfers op Curaçao. Ik heb in de afgelopen weken ook die cijfers laten zien. Voor iedereen die onder de 19 jaar is de bijdrage van die groep aan de verspreiding op Curaçao heel erg laag. Dus kinderen op school hoeven niet. Ze besmetten elkaar
bijna ook niet. En degene die wel besmet zijn, is maar de vraag of dat op school is gebeurd, omdat ze ook wel contact hebben onderling buiten de scholen. En meestal komt die besmetting juist van ouderen. Dus kinderen hoeven niet op school. De leraar, als hij voor de klas staat, of de assistent voor de klas staat, hoeft dat niet als je maar afstand houdt. Maar volwassenen onderling, daar wil wel. Dus leraren in de lerarenkamer, bij vergaderingen, niet gezamenlijk koffie drinken, bij elkaar, voor elkaar, etc. Niet mensen, ouders die naar school komen met bedoeling om gesprekken te hebben of vergaderingen te hebben met leraren, die moeten ook een masker op hebben. Dus alle volwassenen wel masker op hebben. Iedereen die de school betreedt, die volwassen is, die over de 18 jaar is, die moet wel een masker op hebben. Ook mensen die in de schoonmaak bezig zijn, ook administratieve werkers in de school, die moeten dat op hebben. De kinderen hoeven dat niet. Buiten, idem dito, iedereen onder de 18 jaar hoeft niet, of onder de 19 moet ik zeggen. Boven de 18 moet het wel. Of 18 jaar ouder moet wel. Sorry daarvoor. Maar dit zijn zowat de belangrijkste maatregelen. Er zijn ook andere trenden die we zien, waar ik iets over wil zeggen. 1. Bedrijven sturen zelf hun mensen naar quarantaine of om testen te maken. Dat is niet zo handig. En waarom niet? Wij mikken met name op testen van close contacts. Als je daar negatief bent, dan weten we zeker dat je anderen niet hebt kunnen besmetten tot die tijd. Maar als jij een close contact bent, betekent dat je wel in quarantaine moet. Wat doen die bedrijven? Meer ter geruststelling van anderen sturen ze mensen om te testen. Dat doet een aanslag op de testcapaciteit die er is, die we wellicht nodig zullen hebben voor andere dingen. Maar ten tweede, het geeft valse zekerheid. Want ze roepen dan, negatief, alles is oké, je kunt komen werken. Dat is maar de vraag. Dus je doet een beetje twee tegenstrijdige dingen. En je stuurt ze te testen, maar je stopt ze niet in quarantaine. Als je niet van plan bent in quarantaine te stoppen, en ze hebben geen symptomen, dan heeft het ook geen zin om te gaan testen. Dus dat is niet zo handig. Dat is een beroep aan bedrijven om dat niet meer te doen. Wat ze ook doen, bedrijven, is mensen die al door de GGD als genezen zijn verklaard, die sturen ze alsnog om een negatieve test te halen. Mensen, bedenkt u zich, we hebben dat vaak verteld. Testen kunnen soms tot maandenlang nog positief blijven. Dat wil niet zeggen dat ze besmettelijk zijn. Je hoeft niet opnieuw te testen, je blijft in de gang met testen. Je moet 2 maanden lang doortesten en je houdt mensen thuis, terwijl dat niet nodig is. En je maakt resources op. Alsjeblieft. Denk even na, check even met ons, maar het is echt niet nodig. Voor het laatste, wat geldt ook wat we nog steeds zien, mensen die in quarantaine zijn, dan wel geïsoleerd zijn omdat ze al positief getest zijn, die geen symptomen hebben, die denken, nou, ik ben prima, er mankeert niks, het is allemaal flauwekul, ik hoef niet binnen te blijven, ga toch de deur uit. Bedenk je goed, als je de deur uitgaat, terwijl je daar niet toe vrij bent gegeven, je bent nog besmettelijk als je geïsoleerd bent, als je asymptomatisch bent. Het kan best zijn dat jij nog wel degelijk besmettelijk bent. En als jij de deur uitgaat, alhoewel jij je prima voelt, je kunt wel anderen besmetten. Dus bedenk je, help ons, laat ons de verspreiding tegengaan. En vooral, blijf weg van grote groepen. Hou afstand. Bescherm de mensen die kwetsbaar zijn. Dank u wel.